F. Arbeidsstraf doorzetten. A. Afwenden. D. Wijken voor het rechterbeen. Tussen E en H hoefslag volgen. C. XC grote volte en na enkele drafpassen het paard de hals laten strekken en licht rijden. Tussen C en M teugels op maat maken, daarna doorzitten. En BK van hand veranderen. BK van hand veranderen. A. Afwenden. B. Wijken voor het linkerbeen. Tussen B en M hoefslag volgen. Slangenboten met 4 ogen. A. Halt houden. A. Halt houden. Enkele passen achterwaarts, daarna voorwaarts in arbeidsstraf. KEM van hand veranderen in middenstap. KEM van hand veranderen in middenstap. M arbeidsstap en tussen M en C overgang arbeidsstraf. Tussen M en C overgang arbeidsstraf. En H, overgang arbeidsstraf. Tussen C en H, overgang arbeidsstraf. En EF van hand veranderen. EF van hand veranderen en op de AC-lijn halt houden. Daarna voorwaarts in arbeidsstraf. A en K, overgang arbeidsstap. Tussen A en K, arbeidsgalop rechts aanspringen. K, EB, alles A en K, arbeidsgalop rechts aanspringen. En EBF, halve grote volte en enkele sprongen middengalop. A, volte 15 meter. En tussen K en E, overgang arbeidsstraf. Tussen K en E, overgang arbeidsstraf. MXK van hand veranderen in middendraf, daarbij licht rijden. MXK van hand K arbeidsstraf doorzetten. A